Ja, daar zijn we weer terug van weg geweest. Goeie frak. We gaan door in 2017 met ons vraag- en antwoordformat. Sorry voor de break die we even hadden. En gelukkig nieuwjaar, als je dat nog mag zeggen. Oh, dat is eigenlijk best wel kut. Ik ben net te laat. Anyway, we dachten, omdat we het toch weer oppakken en omdat het nu net aan het begin, het prille begin van 2017 is, dachten we, we vragen de crew gewoon even waar ze nou het meest naar uitkijken in dit gloednieuwe, veelbelovende jaar. Dus crew, take it away. Waar zit je op te wachten? Man, 2017. Echt superveel zin in 2017. Ik kon ook niet wachten, eind 2016, echt, oh, wanneer is het jaar over? Ik wil een nieuwe website, want dat is natuurlijk waar ik het meeste naar uitkijk. GamerZ versie 6 is voor jullie nieuwere bezoekers misschien een beetje saai, maar we doen al 10 jaar met de huidige website. Kortom, we hebben al heel lang een nieuwe nodig en die komt dit jaar eigenlijk. Daar heb ik het meest zin in, maar je wilt natuurlijk ook weten, waar heb je zin in qua games? En waar ik het meest zin in heb, ik weet niet man, Red Dead Redemption 2, Battlefront 2, Mass Effect Andromeda, The Legend of Zelda, Breath of the Wild, Horizon Zero Dawn. Er zijn zoveel games waar ik zin in heb, dat ik eigenlijk niet weet hoe... Nieuwe Assassin's Creed misschien wel. Ik weet het niet. Ik heb heel veel zin... Nou, laten we dan Red Dead Redemption 2 maar noemen. Daar heb ik eigenlijk het meeste zin in, samen met Mass Effect Andromeda. En met The Legend of Zelda, Breath of the Wild, en met Horizon Zero Dawn, en Battlefront 2. En ga je nu, Tom, ga je nu gameplaybeelden van al die games zoeken? Nee. Nee. Ja, daar heb ik al wel zin in. Ja, waar ik in 2017 het meest naar uitkijk is Sea of Thieves. En ik weet dat die game waarschijnlijk niet gaat verschijnen dit jaar. Heel misschien aan het eind. Maar dit is echt de enige game waar ik een beetje hype voor ben. Als in, ik raak niet snel gehyped. Dus ja, nu ik iets voel van een soort van verwachting en een soort van oh, ik hoop dat dit vet wordt. Ja, dat is Sea of Thieves. En ja, ik heb daar al dikke previews over geschreven en videopreviews van gedaan en gameplay video's van gemaakt. En ik heb volgens mij al een paar keer eerder in goede frak Sea of Thieves genoemd. Maar sorry, ik maak het gewoon niet vaak mee dat ik echt zoveel hoop heb voor een game. En nu is dat. En ik heb gewoon zoiets van, die gasten van Rare, ik vertrouw het ze toe. Want ja, het heeft even geduurd voordat ze een beetje kwamen met wat onthullingen over die game. Van wat het nou precies is en hoe het nou precies gaat werken. Maar uiteindelijk, weet je, er is een technische alpha die al heeft gedraaid. En ze komen steeds met podcasts en allerlei video's om te laten zien hoe ze ermee bezig zijn. En ik heb het idee dat die gasten van Rare, ja, of het meteen een goed product wordt, weet ik niet. Maar ze stoppen er zoveel liefde in. En er is best wel gedacht aan het oog voor detail en alles is intertwined met elkaar en het licht hoort bij de zon. En de zon heeft weer invloed op de levels en de quests en de piraten shit die je gaat doen en zo. Dus, I don't know. Er zijn te veel dingetjes aan die game van ik denk van, oeh, dat zou zo vet kunnen zijn. Dus, oké, misschien ben ik niet helemaal hype voor de release, want die is waarschijnlijk toch niet in 2017. Maar ik ben wel hype voor mijn preview sessies die ik nog ga hebben met die game. En ik hoop in een beta terecht te komen. En oh man, ik hoop dat ik dit een keer mag streamen of mag let's play of zo voordat het uitkomt. Want het voelt zo dope. Dus ik weet niet, ja, als ik het meest uitkijk naar iets in 2017 is het meer over Sea of Thieves. Of gewoon Sea of Thieves als het uitkomt. Maar goed, we weten het niet. Dus ja, dat. Sea of Thieves, man. Hypo. Ja, in 2017 kijk ik natuurlijk eigenlijk het meest uit naar alles wat GamersNet gaat brengen. V6 komt eraan, we krijgen een nieuwe website, totaal nieuw project, allemaal fucking vet. Alleen ja, Peter zei dat net al, dus daar ga ik dan natuurlijk niet kiezen. Dus waar kijk ik dan het meest naar uit? Nou, dat is voor mij denk ik toch wel de Xbox One Scorpio of Project Scorpio, zoals Microsoft het zelf noemt. Het lastige van de Scorpio is dat we er eigenlijk nog helemaal niks over weten. Maar wat we wel weten is dat het een superkrachtige console gaat worden. En de PlayStation 4 Pro viel natuurlijk uiteindelijk toch een beetje tegen. Games draaiden niet in native 4K. Er was geen 4K Blu-ray optie. Dus ik denk dat Microsoft echt een hele mooie kans heeft hier om een soort van meer te brengen dan gewoon puur een tussenfase tussen de Xbox One en de Xbox wat daarna gaat komen. Microsoft heeft al uitspraken gedaan over het aantal teraflops. Klinkt heel veelbelovend. Eindelijk zouden we native in 4K kunnen gamen. VR op de console, gewoon zonder problemen, zou heel erg ontzettend tof zijn. En misschien ook wat meer opties van een console. Ik zat het net over te bespreken met Tom. Als je gewoon Windows 10 kan draaien op je televisie. Ik zie heel veel mogelijkheden. En dit is eigenlijk de kans voor Microsoft om de bal in het doel te schieten waar Sony die juist heeft laten liggen. Dus ik ben ontzettend benieuwd wat 2017 ons gaat bieden op hardwaregebied.
Ja, goed, bij deze, dat zijn de titels waar onze redacteuren het meest op zitten te wachten in 2017. Heb je zelf ook zo'n titel dat je denkt van, oh, hypoe, die gaat echt de shit worden, dit wordt mijn GOTY van 2017? In de comments mag je het allemaal laten weten. Ben je het eens met een van onze redacteuren of niet? Drop het hier allemaal onderin. En natuurlijk, omdat we goede frag weer oppakken, ik ga nog niks beloven over de frequentie ervan, maar drop nieuwe frags. Als we een leuke nieuwe frag hebben, dan hoppatee, gaan we volgende week weer verder met een nieuwe goede frag. En anders dan vervang ik een keer op de zaterdag met de nieuwe Wat Is rubriek. Als je die nog niet hebt gecheckt, ga hem even checken. Het is gewoon mensen die praten over een game die ze aan het spelen zijn. Met gameplay erbij. Kan ook. Is ook vet. Probeer dat. En anders, frags hieronder. Let's go. Tot volgende week.